Terug naar onze studiogasten vandaag. Ik zei het eerder al, we hebben 2 leden van Lions Club Paramaribo East in de studio. Renuka Changoer-Simbhoedatpanday en David Berggraaf. Hartelijk welkom. Goedemiddag. Goedemiddag en dankjewel. Ja, graag gedaan. We zijn blij dat jullie er zijn. Renuka, jij bent een van de mensen die dus geïnitieerd heeft Lions Club Paramaribo East in het leven ook te roepen. Hoe lang bestaat Paramaribo East al? Met mij een jaar. We zijn begonnen met 21 leden en zitten nu op 25 leden. David, hoe lang ben jij al lid van de Lions? Ook een jaar. We zijn samen met de club begonnen. Ja. En wil je misschien met ons delen waarom jij je hebt aangesloten bij een club zoals Lions? Wat betekent dit voor jou? Je wilt toch wat doen voor de gemeenschap, voor de minder bedeelde mensen. Oké, en misschien kan Renuka dan kort aangeven voor de mensen thuis die misschien niet alles weten over Club Lions. Wat voor club is Lions en wat is het voornaamste doel van deze organisatie? Want het is een wereldwijde organisatie. Ja, we zijn dus allemaal verbonden. Alle verschillende Lions Clubs in Suriname zijn verbonden aan Lions Club International. Wij zijn een club die fundraisings organiseren en dit weerspannen in de gemeenschap. Waar hulp nodig is. Oké, maar waarom is de organisatie eigenlijk internationaal? Want op welke manier is dan die samenwerking met de lokale clubs? Hoe hebben jullie een samenwerking met de internationale club in het buitenland? Nou, alle clubs hebben hier een region top. Region top gaat in een district gaat naar Lions Club International. Dus er is eigenlijk en het is een hele grote organisatie, verschillende landen. Ze zijn allemaal verbonden aan Lions Club International. En wij zoeken ook hulp bij de gemeenschap om dat weer in de gemeenschap te stoppen. Oké, en in deze moeilijke tijd is het wel bijzonder dat er dus mensen zijn zoals jullie die echt tijd en energie stoppen om dus Prodeo echt te werken voor de gemeenschap. Ja, klopt. Waarom heb jij besloten dit te doen? Nou, ik ben vanaf jongs af. Mijn ouders zijn van de Lions Club, mijn man is van de Lions Club. En uiteindelijk zei ik, oké, nee, ik heb nu ook een punt in mijn leven gehad, bereikt, waarbij ik zeg, ik wil ook nu gaan dienen. Vandaar. Oké, en jullie hebben dus geïnitieerd de kinderdisco te organiseren. Ja. Jij bent de chairman van kinderdisco. Wat houdt de kinderdisco precies in? Kinderdisco is letterlijk kinderdisco. Kinderen kunnen dus gaan genieten in een discotheek en kunnen gaan ervaren wat volwassenen ervaren. We zijn er van 5 tot 9. Ons thema is kinderen voor kinderen. Wij betrekken kinderen dus mee, zodat wij kunnen gaan spenden op kinderen die hulp nodig hebben. Oké, maar hoezo kinderen die hulp nodig hebben? Is het alleen voor, gaan jullie dat soort kinderen ook uitnodigen? Of is dit gewoon voor... Dit is echt een fundraising. Oké. Ouders worden opgeroepen om een kaartje te kopen voor hun kinderen, zodat zij daar kunnen komen en echt een discotheek kunnen ervaren. Oké, welke andere activiteiten hebben jullie al georganiseerd vanuit Lions Club Paramaribo East, David? Wij hebben al meegedaan met de Menskoekout vorig jaar. Daar hebben we een standje gehad. Was dat jullie eerste... Dat was onze eerste activiteit waarin we eigenlijk mee hebben gedaan. En hoe is dat gegaan? Ja. Dat is hartstikke goed gegaan. We zijn uiteindelijk beëindigd als derde plek. Dat was heel verrassend voor ons. Dat hadden we niet verwacht. En we hebben als tweede zelf georganiseerd het Sip and Bites in Torarica. Sip and Bites? Ja, dat was ook een heel groot succes geworden. Wanneer was dat? Dat was afgelopen december. Ja. Begin december. Leuk. En wat hield dat in? Een diversiteit aan standjes die of wat te eten of wat te drinken hadden. En allemaal kleine hapjes en kleine drankjes, niet het grote. En daarom heette het dus Sip and Bites. Echt, ja. Dus dat de mensen wat kunnen proeven en wat kunnen ervaren van de cateraars die er allemaal zijn in het land. Oké, en hebben jullie daar aardig wat mee kunnen fundraisen? Is het geslaagd geweest? Dat is zeker geslaagd geweest, ja. Oké, dus er komt waarschijnlijk nog een tweede Sip and Bites eraan? Dat is wel de bedoeling dat we dat dit jaar weer doen. Ja. En kinderdisco is dus jullie derde activiteit? Nee, we hebben al wat betreft diabetici hebben we al wat gedaan voor de kinderen. We zijn naar diverse scholen gegaan en daar hebben we voorlichting gegeven over diabetici. En hebben we de kinderen een fruitbakje gegeven om ze ook bewust te maken met hoe je gezond kan eten. Is diabetes een probleem onder onze kinderen? Nou, geen probleem, maar voorlichting is altijd beter verlaten. Ja, genezen is beter dan voorkomen, inderdaad. Maar, en jullie hebben dus dan hoeveel scholen aangedaan? Binnen Paramaribo, buiten Paramaribo? Binnen Paramaribo waren er 3 scholen. We hebben het kleinschalig gedaan om voor die periode wat te doen. Maar het is wel de bedoeling dat we het dit komende jaar weer gaan doen en dan wat grootschaliger. En hoe is dat ontvangen, ook op de heel school? Heel goed, de scholen waren er heel content bij en ook de kinderen werden er zo wat bewuster van hé, er is zoiets en er is informatie over te krijgen. Ja. Is kinderdisco, Renuka, specifiek georganiseerd om de kinderen bezig te houden in de paasvakantie?
Want hoe ben je op het idee gekomen om een kinderdisco? Zag je dat er een behoefte was aan een activiteit voor kinderen in de paasvakantie? Want het is tijdens de paasvakantie. Klopt. Wij vonden dus nodig om iets te doen voor de kinderen. En vandaar dachten we, hé, maar kinderdisco lijkt een leuk idee. Je hebt echt muziek, we hebben een speciale attractie van Adika voor de kinderen. De jongeren kennen dat. Dus we hebben echt gedacht aan de kinderen. Oké, dus Adika gaat komen om op te treden. Ja. Oké. En gaat ze een hele show verzorgen? Of gaat ze een paar dansjes doen? Gaat ze ook blijven? Dat de kinderen een beetje een meet and greet kunnen hebben met haar? Hoe zit dat? Nou, Want zij is echt een beetje de kid celebrity in Suriname. In Suriname zeker. Zij gaat dus gewoon een hele show voor ons daar neerzetten voor de kinderen. Leuk, oké. Echt, En vanaf hoe laat is haar optreden? Nou, we hebben nog geen tijd vastgesteld, maar ik denk dat zij er zeker zal zijn vanaf 7:30. Oké, en wanneer is de kinderdisco precies? 14 april 2018. Oké, Het is komend week zaterdag al. Dus aanstaande zaterdag. Niet aanstaande, komend week. Oh nee, volgende week, sorry. En het is dan ook een soort back-to-school party, no? Want dan, daarna begint de school, no? Zo'n beetje, ja. Oké, dus het is een leuke manier ook En voor het is onze glow-in-the-dark first edition. Dus kindertjes krijgen een lekkere glow-in-the-dark accessoire, een armband of een kettingje. Gewoon om helemaal in die disco-trend te Zo zijn. hip, oké. Dus glow in the dark is ook echt iets dat nu in de mode is. Wat houdt dat precies in? De mensen zien de flyer in beeld van jullie glow in the dark first edition. Wil dat zeggen dat er ook een second en een third edition komt? Want dit is dus één enkele zaterdag alleen. Ja. De bedoeling is met een terugkerend evenement te zijn voor de kinderen. Oké, dus volgende week zaterdag 14 april. Ja. En de kinderen moeten zij zich vooraf registreren of kaartjes halen. Waar is het precies? Kaarten zijn te koop bij Flexmo, bij Flexprinting. En de flyers die men vindt op Facebook, men kan de nummers bellen en dan kunnen ze bij ons kaartjes kopen. En wat is de leeftijdscategorie precies van de kinderen waar jullie op mikken? 6 tot en met 13. 6 tot en met 13, Ja. dus vrij jong hè? Mogen ze met de ouders of moeten die ouders ze afzetten of mogen de ouders ook mee? Hoe zit dat? Nou, de ouders mogen wel mee. Als de ouders dus behoefte hebben met hun kind te brengen, mogen ze blijven. Maar wij gaan hebben ook bandjes. Want heb je ook een beetje toezicht Ja, dat er is alles een toezicht. ordelijk Het wordt loopt? afgesloten, we hebben een Want het zijn echt bandjesysteem. minderjarigen nog die je dan bij moet echt een gaan. kinderdisco, met kindermuziek, lekker dansen. We hebben bandjes. We hebben bandjes die de kinderen krijgen en de ouders ook. Dus het is eigenlijk een beetje gekoppeld aan elkaar. Dat alleen degene met een bandje een kind kan komen halen. En de bandjes zijn ook genummerd. Oké, ja, want Dus het kan een beetje security-wise hebben we daar heel veilig goed over zijn. nagedacht, ja. En, maar het is dus wel zo dat de ouders de kinderen mogen achterlaten. Ja, dat mag ook, ja. Maar de ouders mogen ook komen. Oké. Ouders zijn ook. Ja. En er zijn wel mensen die dan toezicht houden Ja, op de ja, kinderen. De hele Ja. club van ons zal aanwezig zijn. En we hebben ook security. Oké, en wat is precies de entree kost? Wat zijn de entreekosten? Moeten ze wat betalen? Ja, maar 12,50 SRD. Serieus? Ja. Oké. En kom je daarmee en dan krijg je Adika show Ja, en alles dat is zo toch erbij. helemaal hip? Ja, echt leuk. Ja. En heel betaalbaar ook Ja. voor... Klopt. En we hebben consumptie. We gaan dus mocktails hebben. Oké. We hebben frisdrank, water. Ja, en we want hebben kinderen mogen voeding. geen alcohol, dus je Nee, hebt geen klopt. cocktails. Maar ze mogen ook genieten van een mocktail. Oké, wat is een mocktail, Renuka? Het is een non-alcoholische cocktail. Oké, dus daarom heet het mocktail. Ja. Ja. En je hebt dus hapjes, drankjes. Ja. Dus echt, alles is helemaal gericht op de kinderen. Vooral de drankjes, helemaal. Voeding Speciaal ook. voor de kinderen. Dat ze het gevoel krijgen alsof ze echt uitgaan. Oké, ik zie dat jullie dus ook nummers hebben aangegeven op de posters. Welke nummers kunnen de ouders, naar welke nummers kunnen ze bellen als ze dus even misschien nog wat informatie willen, omdat het best gaat om jonge kinderen. Ja, 864-8047. Nummer Daarop. verschijnt ook in beeld, ja. Ja. En het andere nummer is? 864-9500. Oké. Ja. En de ouders kunnen dan anytime ook bellen of kunnen ze ook appen op die nummers Ja, ze mogen mag ook ook, appen, ja. om contact te maken. Oké. En dan wil ik toch nog even het hebben over Lions Club Paramaribo East zelf. Zijn er nog specifieke activiteiten waarbij jullie hulp nodig hebben, misschien vanuit particulieren uit de gemeenschap? Want sowieso, jullie zijn goed bezig. En ik weet niet als je misschien het specifiek wil hebben over een andere activiteit in de nabije toekomst, wat jullie aan het organiseren zijn. We spraken in een voorgesprek over bijvoorbeeld iets met ogen. Ja, wij gaan ook dus werken op eye screening. En als er dus mensen zijn die Lions Club Paramaribo East willen ondersteunen om dit project uit te voeren, dan kunt u van harte contact maken met een van onze leden. Ja. Oké, misschien kan David ook even goed uitleggen wat eye screening inhoudt. Nou, want kijk, het is bijvoorbeeld het doel van deze kinderdisco is Kinderen voor Kinderen, waarbij kinderen wat doen voor andere kinderen. En dan dus- hebben we het over de minder bedeelde kinderen. Zodat zij de gelegenheid krijgen om een
oogmeting te kunnen doen. Maar ook eventueel als daaruit komt dat ze een bril nodig hebben, dat ze aan een bril kunnen komen. Alles een beetje gesponsord of betaalbaar gemaakt voor hun. Dus ook de bedrijven die wat te maken hebben met brillen en oogmetingen, die zijn welkom om ons graag te ondersteunen hierin. Renuka, je zei eerder ook al dat je echt ook hebt gemerkt dat er behoefte is aan de eye screening en dat minder bedeelden dit ook echt moeilijk kunnen permitteren. Is er een onderzoek gedaan op het gebied van eye screening onder de kinderen, vooral minder bedeelde kinderen, dat ze dus echt vaker geconfronteerd worden met oogproblemen omdat er niet regelmatig een check-up gedaan kan worden? Klopt. Op dit moment is dus onze club heeft een commissie vastgesteld die zich bezig gaat houden met het eye screening project. En zij gaan dus even rondkijken wie allemaal in aanmerking kunnen komen en wat eigenlijk de reden is. Oké. En binnen welk termijn willen jullie dit project gaan uitvoeren? Onze commissie is eigenlijk al begonnen met onderzoeken. Ja. Dus het is echt leuk, want ze zeggen dus echt kinderen voor kinderen. Dus de kinderen die komen naar de kinderdisco op 14 april gaan dan echt door een leuke tijd te hebben ook echt een bijdrage leveren. Ja. Dus ze moeten flink komen en genieten van de mocktails. Van de mocktails, van patat, van hotdogs. Ja. Oké, en als ze zelf misschien op een andere manier toch een bijdrage willen doen, kan dat natuurlijk Dat ook. kan natuurlijk ook. Onze nummers zijn bekend. We hebben nog 4 andere leden in onze kinderdisco. David en ik zijn er. Dan heb je Karen, Shailis en Cynthia. Oké, want hoeveel leden telt de club Paramaribo East op zich? 25 leden. En zijn jullie op zoek naar versterking of gaat het al aardig zo? Nou, en ieder die eigenlijk mee wilt helpen, die is welkom. Oké, en aan welke criteria moeten de mensen voldoen als ze dus misschien lid willen worden van jullie club? Nou, we zijn op zoek naar mensen met een netwerk. Dus dat we onder elkaar kunnen netwerken en dat we ons netwerk kunnen verbreden, zodat we hulp kunnen krijgen van andere mensen en bedrijven. Oké, nou David en Renuka, heel hartelijk dank voor jullie komst We naar de moeten jou studio. ook bedanken. Ja, als er Hartstikke iets bedankt. goeds is waar jullie mee bezig zijn, jullie zijn altijd met iets goeds bezig, dus Ja. zeg het maar. We ontvangen jullie graag in de studio van Zeker Magazine weten. voor, Ja. omdat we mensen die goed bezig zijn graag blijven belichten en ook blijven pushen. Dat waren dus David en Renuka van Lions Club Paramaribo East in verband met Kinderdisco. Dat is dus aanstaande zaterdag 14 april in de hal van de Flex Mall. En alle kinderen tussen de 6 en 12 jaar, 13 jaar. 6 en 13 jaar zijn hartelijk welkom. Het is een leuke manier om de paasvakantie ook af te sluiten. Maar dat niet alleen. Het allerbelangrijkste is dat je daarmee ook andere kinderen helpt en een bijdrage levert aan andere kinderen die het niet zo goed hebben. En dat is natuurlijk ook heel erg mooi dat je dat op die manier kan doen. En Adika gaat een geweldige show ook weggeven. Dus dat wordt een en al gezelligheid. En wat dat betreft is er een goede toezicht van de leden van Lions Club. Je kan contact maken. Hebben jullie ook een Facebookpage of een website? Ja, we hebben een De club heeft Facebookpage. een Hoe heet Lions de Club Paramaribo East. Lions Club Paramaribo East. Ja. Nou,